Diederik. Kun jij dan helder uitleggen aan deze mensen, want ik stel voor dat we bij het begin beginnen, wat kernenergie is en vervolgens hoe een kerncentrale werkt? Maar als ik nou met het laatste begin, dan is het de eerste vraag opgelost. Hoe werkt nou een kerncentrale? Een energiecentrale werkt eigenlijk altijd volgens hetzelfde principe. Je stookt ergens een vuurtje en maak je het zo warm dat je water zo heet maakt dat het stoom wordt. En met stoom kan je iets laten draaien. Dat weten we al heel lang. Nou, dat principe is bij een kerncentrale eigenlijk hetzelfde, behalve dat het vuurtje op iets anders is gebaseerd. Niet op het in de brand steken van een brandstof, maar op het splijten van een heel bepaald specifiek materiaal. Uranium in dit geval, zijn nog een heel paar andere materialen die dat ook, dat kunstje kunnen. En het idee, als je een uraniumatoom splijt, is dat er twee dingen tegelijkertijd gebeuren. Er ontstaat ontzettend veel energie. Dat weten we nog van Einstein. En de ESMC-kwadraat. Er gaat een heel klein beetje massa verloren. En dat wordt energie. En daar zit die lichtsnelheid, dat is een groot getal tussen. Dus veel energie per gespleten atoom. En er ontstaan twee of drie kleine neutronen, hele kleine deeltjes. En die tikken het volgende uraniumatoom aan. En dat splijt dan ook. Je krijgt een kettingreactie. Ja, je krijgt een kettingreactie. En die krijg je wel, dat is wel 1, 3, 9, 27. Doet u dat eens 10 keer. Dan ben je op getallen die je echt niet meer, die je niet meer kunt uitspreken. Dat gaat dus heel hard. En dat is het mooie aan kernenergie. En tegelijkertijd het ingewikkelde eraan. Dat je moet dus, als je een kerncentrale wil bedienen, en dat leer je als kernfysicus, niks anders dan dat. Dan leer je eigenlijk om twee van die drie neutronen op te vangen voordat ze het volgende uraniumatoom. Want dan heb je 1-1-1-1-1 en dan blijft het ook gewoon precies hetzelfde. Ja. Dat is wat je moet doen. Dat is wat kernenergie zo aantrekkelijk maakt. Dat het heel veel power heel snel oplevert. En in een kerncentrale moet je proberen om dat precies in dat bakje, dat is dan een kerncentrale, in dat bakje te houden. Meneer Perraar, wat heeft u gedaan met al dat afval dat atoomstroom.nl in 2010... geproduceerd heeft? Waar gaat u dat 240.000 jaar opslaan? Dat stoppen we gewoon in blikjes en dat geven we terug aan de overheid. Ja. Dat mag ik geef eigenlijk aan Diederik. Ja, die past daar dan op. Nee, maar je hebt in Nederland heb je de COVRA en die letten wettelijk op al het radioactief afval dat vrijkomt. Niet alleen bij kerncentrales, maar er zijn nog een aantal andere processen waar ook radioactief afval bij vrijkomt. En dat wordt op dit moment wordt dat bij de COVRA in Zeeland, want al het nucleaire dat doen we gewoon in Zeeland, dat wordt daar opgeslagen. En dan wordt eigenlijk een aantal halfwaardetijden afgewacht tot de ergste reactiviteit eruit is, de ergste warmte is eruit. En vervolgens gaan we dat in een eindberging stoppen. En die eindberging, daar hebben we nog geen beslissing over genomen. Dat weten we nog niet. Maar weet u wel hoeveel van dat afval u atoomstroom.nl bijvoorbeeld geproduceerd heeft? Ja, dat hebben wij. Dat kun je vrij makkelijk uitrekenen. En dat komt ongeveer neer op, als je kijkt, je hebt eigenlijk twee soorten afval. Je hebt het afval dat na een paar honderd jaar niet meer schadelijk is. En je hebt het langlevend afval. En dat is dus het afval waar we langdurig voor moeten zorgen. En dat komt uiteindelijk neer op een half gram per gezin dat bij ons stroom afneemt per jaar. Een halve gram per gezin, ja, per jaar. Ja. Dus dat is in een mensenleven? Nou, dus als je het per persoon uitrekent, is het, wordt vaak gezegd, een vingerhoedje. Dus het is heel weinig, maar natuurlijk, het is gevaarlijk afval. Dus je moet wel geloven, en ik geloof dat, dat wij slim genoeg zijn als mensen om daar, er wordt ook onderzoek gedaan naar het weer transmuteren van het afval, zodat het minder schadelijk wordt. Ofwel het langdurig opslaan in stabiele rotsformaties, dat wij daar slim genoeg voor zijn. En ik geloof zo in onze ingenieurs dat dat kan. Ja. Maar er zijn natuurlijk ook mensen die veel sceptischer zijn over de techniek. En daar minder vertrouwen in hebben. En ook om die reden tegen kernenergie zijn. Ja, en, dat is een kwestie van geloof. Daar kom je waarschijnlijk nooit uit. Meneer Leegte, u zit in het parlement. U controleert de overheid. Ik hoor net dat we nog niet zeker weten wat we met allemaal dat afval aan moeten. Nee, dat hele langdurige afval, wat Diederik noemt, 250.000 jaar noemde hij, geloof ik, dat ga je niet onder de grond stoppen, maar dat ga je hergebruiken, omdat het veel te waardevol is. Dus het klopt niet helemaal wat hij zegt. Dat is namelijk juist wat we opnieuw gebruiken. En dan krijg je afval bij de COVRA in Zeeland. En dat moeten we inderdaad, dat moet je lang bewaren, jaar 5000. Maar dat is nog steeds een hele lange tijd van denken. Hoewel, als je over dat soort termijnen denkt, je hebt over de nachtwacht, dat willen we tot in de eeuwigheid bewerken. Dus in ons menselijk brein snappen we wel tot in de eeuwigheid. Dus de piramides zijn zo oud als we het afval moeten opslaan. Dus dat zijn dingen die aan de ene kant in ons menselijke brein passen, maar aan de andere kant heeft het iets abstracts. En omdat er risico's zijn, vinden we het allemaal gevaarlijk.
En wat Diederik ook vergeet uit te leggen is dat je niet alleen die neutronen krijgt in warmte, maar je krijgt ook brokjes, dat noemen we isotopen als je uranium splitst. En die isotopen, daar worden per jaar 10 miljoen patiënten mee geholpen met kanker. En dat is een hele waardevolle toepassing van kernenergie of van kernenergie. En dat maakt die discussie zo ingewikkeld, want die denken elkaar... Maar zegt u nou dat we een kerncentrale nodig hebben om die toepassing in de medische wereld te blijven? De kerncentrale is een ander principe, maar het idee van die splitsing, het is net wat je ermee doet. Bij de een vang je de warmte op en dan maak je stroom. En bij de ander vang je die brokstukjes op en dan ga je 10 miljoen patiënten helpen. Het kan veilig, dat las ik ook in je krantenstukken van de week volgens mij, hè? Heel genuanceerd. Dat je daar best veilig mee om kunt gaan, met afval. Ik bedoel, uiteindelijk, je neemt een risico. De vraag is of je dat wil nemen of niet. Kijk, 100% veilig bestaat niet. Dus het kan niet 100% veilig, maar dat kan niks, dames en heren. Dus de vraag is, neem je hierbij het risico? Mag ik nog even, want je zegt het spul wordt hergebruikt. Dan hebben we het over plutonium, dus een stof met een mooie romantische naam bijna. Maar er zit ook nog neptunium en curium naast. Dat gaat ook 240.000 jaar mee en dat kunnen we niet hergebruiken. Dus we blijven uiteindelijk gewoon zitten, tenzij chef inderdaad, en daar heeft hij op zich een punt. Als ingenieurs zo slim worden dat ze dat curium en dat neptunium... En u moet daar onderin dat balkje van het periodiek systeem, die andere elementen maar eens kijken, tot en met Einsteinium, prachtige namen. Afijn, als we dat kunnen splijten in stoffen die veel minder lang meegaan, nou, dan hebben we inderdaad één puntje opgelost. En dat is ook waar de mensheid vooruitgang mee boekt. Dat zou met kernenergie kunnen. Het is alleen nog niet gebeurd. Het kan, het is een kosten. Het is een kosten. Het kan wel. In het laboratorium weten we hoe het moet. Het wordt niet gedaan, want het is duur. Kijk, we hebben dat afval. Ook als we nu stoppen met kernenergie, dan hebben we al afval. En daar komt ook nog steeds afval bij. Niet alleen uit kerncentrales, maar ook uit industriële processen. En uit bijvoorbeeld inderdaad medische isotopen die geproduceerd worden. Daar moeten we een oplossing voor vinden. En dat kleine beetje afval van die paar kerncentrales die we eventueel zouden bouwen. Dat verergt het probleem niet significant. Het probleem is er, dat moeten we sowieso oplossen. Tenminste, we hebben vandaag te horen gekregen dat Borselen 2 voorlopig niet doorgaat. Hè. Delta, de energiemaatschappij die het allemaal wilde, die zegt van het is allemaal te link, te weinig geld, economische malaise, we gaan het niet doen. Het is uitstellen en dat is ook logisch, want op een project wat 40, 50 jaar gaat meelopen, is 2 jaar uitstel natuurlijk niet zo'n punt. Dat maakt niet zoveel uit. En als je de krant leest en je ziet hoe het ervoor staat in de economie, als je kijkt wat er in Duitsland is gebeurd met de atoomarrestiek, als je ziet wat de kolencentrale van minister Kramer in het Eemshavengebied bijna af wordt de procedure tegengestart, dan snap je dat we in een tijd zitten waarin investeringen onzeker zijn en dat de markt zegt, nou weet je wat, we wachten heel even af. Maar als je tegelijkertijd bedenkt dat de ministerraad afgelopen vrijdag besloten heeft om te investeren in de kleine reactor in de TU Delft, waar Diederik en Chef in hun studententijd aan hebben gewerkt. En dat we gaan investeren in de reactor in Petten voor die 10 miljoen patiënten per jaar die we daarmee geholpen worden. Dan snap je dat het klimaat om in Nederland gewoon nuchter te kijken naar betaalbare oplossingen, en dat is een stevig nucleair cluster, dat we dat gewoon doorzetten, dat Delta even de tijd neemt om gewoon die business case goed uit te werken. Dat lijkt mij ook verstandig. Nou, ik denk dat de redenen dat we dat een kerncentrale op dit moment niet rendabel is, die zijn die leiden uiteindelijk tot hele verkeerde effecten. Want gas is nu historisch goedkoop, stroomprijzen zijn erg laag en CO2-prijzen zijn ook historisch laag. Nou, dat zijn de redenen dat een kerncentrale op dit moment niet uit kan. De oorzaak van die lage prijzen is voornamelijk de economische crisis. Je zult zien als we straks uit die crisis raken, dan stijgen al die prijzen en wordt ineens de business case, om het woord maar weer te gebruiken, voor een kerncentrale veel aantrekkelijker. En wat we nu aan het doen zijn is fossiel bijbouwen en gewoon gas verbranden. En ik vraag me af of we daar zo blij mee moeten zijn, want ik geloof dat we 2 jaar geleden maakten we ons nog gigantisch druk over het CO2-probleem en dat lijkt nu ineens niet meer zo'n topic te zijn. Oké, op dat CO2-probleem komen we zo meteen terug. Ik heb hier een vraag. Ik hoor altijd praten over, het energieverbruik gaat toenemen. Waarom kan het energieverbruik niet omlaag? In Nederland kan het wel omlaag en dat moet ook. Het is ons nog niet gelukt, dat klopt. Maar wereldwijd... Kijk, wij hebben nog 3 miljard mensen niet uitgenodigd op ons welvaartsfeestje. Die zijn wel van mijn generatie, maar die zijn geboren op het verkeerde continent. Die gaan ook nog een keer, en dat wil ik ook graag. Een van mijn idealen is dat ook daar welvaart gebracht kan worden. En vooral dat ze dat zichzelf brengen. Dat lukt ze steeds beter. En daar zal nog een energiegebruik toenemen. Waar onze besparing, zelfs als we hem radicaal opvoeren, en daar ben ik een groot voorstander van,
niet tegenop zal kunnen. Dus de hoeveelheid energie die de wereld als geheel nodig heeft, die zal toenemen. Als je realiseert hoeveel mensen er nog mee willen doen aan het welvaartsfeestje en gaan doen, dan snap je wat de uitdaging is. Dat is ook precies wat ik aan het begin stelde van mijn inleiding. Dat enorme gat tussen vraag en aanbod wat op ons afkomt. Tegelijkertijd een duurzame samenleving is een elektrische samenleving. Dus we moeten meer elektriciteit. En daar liggen juist ook de kansen, tenminste de makkelijkste kansen, om het schoon en duurzaam te maken. Om dat nou op een beetje betaalbare manier te doen, hebben we die kernenergie nodig voor die overgangsperiode. Maar verder, ja, ik zelf geloof ik niet dat we energie kunnen besparen, ook niet in Nederland. Als we nu 100 hebben, gaan we niet naar 80 toe, maar gaan we naar 120 toe. Daar verschillen wij wel van. Dankzij het feit dat we dingen steeds efficiënter maken. Maar omdat we een efficiëntere wasmachine hebben, hebben we ook een droogmachine. En die wordt weer efficiënter en daardoor hebben we een computer. En maar het is toch ook een deel bewustwording? Ik kan toch de lamp wat vaker uitmaken en wat minder lang laten branden, ja, als ik er daar bewust van ben? Dat is nog nooit laten zien. Dat is de zogenaamde energieparadox. Als iets goedkoper wordt, komt er meer vraag. En uiteindelijk gebruiken we dus meer energie, maar per ding wordt het minder. Dus energie-efficiëntie is hartstikke belangrijk, maar uiteindelijk leidt dat niet tot minder absoluut gebruik van energie. Sinds de spaarlampen en de LED's bestaan, worden overal, maar dan ook echt overal, wordt verlichting aangelegd. Ja. Omdat het toch niks meer kost. Dus dat is wel een Ik wil effect. Dat pessimistische beeld een beetje corrigeren. Dat kan wel degelijk. In het land wat dat afgelopen jaar als beste bewees, mede door factoren gedreven, was Japan. Een land wat al veel zuiniger leeft per verdiende euro, gebruiken ze in Japan veel minder energie dan hier. En dat heeft een historische oorzaak. Ze hadden er weinig van. En door Fukushima. En doordat ze daarna niet één kerncentrale die zichzelf uitzetten, maar ook allerlei andere kerncentrales moesten uitzetten, hebben ze in Japan een radicaal besparingsprogramma doorgevoerd, waar ze nu aan vasthouden. Ja, maar dat dus nu kunnen die centrales wel weer aan. Maar goed, daar zijn de Japanners sowieso een beetje van geschrokken. Ik neem ze dat niet kwalijk. En ze wachten er ook zo lang mogelijk mee, omdat ze nu zeggen, wacht eens even, maar dat is wij kunnen ook wel echt een beetje besparen. Radicaal, ik zeg erbij, en daar komen we dan wel bij elkaar, dat zal nooit opwegen, en dat hoeft voor mij ook niet, tegen wat Afrika, Azië er nog bij gaan produceren, omdat zij nog het been moeten bijtrekken als het gaat om welvaart. Hoe kunnen jullie garanderen dat misschien die kans wel heel klein is dat het gebeurt, maar dat in de kernreactor die hier gebouwd wordt, nu een soort gelijke constructiefout zit, ontwerpfout zit, en met andere woorden, als zo'n kernreactor hier in Nederland zou ontploffen, want we hebben er net een heel klinisch verhaal gehoord over hoe veilig wel dat kernafval dan niet is, maar als die kernreactor ontploft, dan is het gevolg ervan dat we ongeveer half Nederland kunnen gaan evacueren. Daar hebben jullie helemaal geen economie meer waar jullie geld uit kunnen halen voor de staatsschuld mee op te lossen. Laten we even beginnen met te schetsen wat er gebeurt als het misgaat. Wat zijn de rampscenario's? Hebben wij daar hier last van in het verre landgraaf, Diederik? Nou, Fukushima laat zien dat je, als je snel evacueert, dan zou je de mensen, in ieder geval qua gezondheid, nog relatief in veilige haven kunnen brengen, rijden, rennen. Maar in ieder geval, hè, als je dat op tijd organiseert, Japan deed dat een stuk beter dan de Oekraïne in de tijd. Dat heette toen ook nog de Sovjet-Unie en niet al te best te functioneren meer. Dus dat kan. Maar vervolgens is er wel een gebied in Japan, in dit geval, van 60 kilometer lang, 10, 15 kilometer breed, waar je niks mee kan. Hoe lang niet? Nou ja, dat is de vraag. Als je er niks aan doet, is dat heel lang. Een jaartje of 200 ongeveer. Maar die Japanners, ik zie ze er nog vooraan om het hele gebied te gaan kaalbuldozeren. Of asfalteren of iets anders te verzinnen. Dat gaan we nou leren, wat daar gebeurt. Okay. Het is duidelijk dat als je in Nederland een hap uit het Nederlandse landschap neemt van die omvang, ja, dan wordt het inderdaad precies wat jij zegt. Dan wordt het wel ingewikkeld om een economie te blijven runnen. Maar als de 60 kilometer toevallig naar zee is gelegen, dan valt het weer mee. Dat zou ik toch, u maakt de misschien, keuze. Misschien zou je daar, want dit ging om een vrij oude centrale, hè, die daar stond. Hoe dat met de centrale die ze nu bij Borselen voorzien hadden, die is duidelijk een stuk veiliger. Of je daar zo'nzelfde soort van ramp zou kunnen voorstellen. Nee, het interessante is, de kans dat het in Borselen gebeurt is kleiner dan de kans dat het in Japan gebeurt. Als het gebeurt, dan zijn de gevolgen relatief naar de omvang van de centrale. In Fukushima ontplofte er uiteindelijk 2,5, zou je moeten zeggen. Dat is ongeveer 3 keer zoveel als die van Borselen. Want ze zijn per stuk ook net even iets groter. Nou, als Borselen dus ontploft, dan heb je een derde hoeveelheid ramp. De kans dat het gebeurt, en daar heeft Jeff gelijk in, de kans dat het gebeurt is wel kleiner dan met die oudere centrale. Maar die Duitse minister zegt, als het waait, onze kant op,
En het gaat hier regenen, dan hebben wij last van die van Borselen 2. Maar even heel kijk, onder zo'n EPR, dat het is allemaal, ik vind het niet hele mooie technologie, maar daar hebben ze gewoon een betonnen riool onder gehangen. En een hele grote betonnen bak. Hè, dat als je zo'n meltdown krijgt, zoals je die in zoals die nou eigenlijk geweest is in Japan. Dan komt die gewoon in een soort betonnen bunker op de grond en dan houdt het op. En dat is. Dan is de centrale verder onbruikbaar, maar de omgeving hoef je niet eens te evacueren. Dus die nieuwe centrales die zijn wel een stuk veiliger. Er zit dan ook wel heel veel meer beton in, maar het is een beetje grove techniek. En waarom hadden we die toen niet al zo veilig gemaakt? Wat is precies de reden dat... Nou ja, omdat dat is toch voortschrijdend inzicht. Ik denk dat men toen... toen had men gewoon een lager veiligheidsniveau waarvoor men ontwierp. Maar dan is het toch raar om nu te zeggen, ja, nu is hij veilig genoeg. We blijven... Effectief is zo'n ding gewoon... duizenden malen veiliger dan wat daar in Japan stond. Oké, meneer Lichten, volgens mij de overheid zat met die kerncentrale, met Borselen 2, toen dat gebeurde in Japan, is natuurlijk vervelend. Vervolgens werden de jodiumpillen uitgedeeld in een straal van 10 kilometer rondom de kerncentrale in Borselen. Daar wek je niet vertrouwen mee, dat wekt niet de indruk van, nou, we zitten hier veilig, kan niks gebeuren. Maar je moet je voorstellen dat Fukushima... is een enorme emotie geworden. Als je keek op het 8-uur-journaal, kwam er een beeldje van kernramp. Wat daar aan de hand was een enorme tsunami. 500 kilometer kust is vernietigd. 10.000 mensen dood vanwege een vloedgolf. En dan hebben we het over een van die objecten die daar stond, was een verouderde centrale die inmiddels van het net af zou zijn gehaald. Dus dat is ook heel wrang. Als het een jaar later die tsunami was geweest, was die centrale afgeschakeld, was er niks aan de hand geweest. Dus dat maakt het een beetje wrang. Tegelijkertijd is het mijn verantwoordelijkheid om te kijken naar Nederland. Nou, wat doen we in Nederland anders? Dat is dat Borselen iedere 10 jaar volledig gereviseerd wordt. Dus iedere 10 jaar tot de top 25 beste centrales behoort. En we hebben een stresstest gedaan. Dus we hebben gekeken van waar zijn nou de elementen waar Borselen kapot zou kunnen gaan. En dan blijkt dat we ver binnen de marge zijn. En toen hebben we gezegd, we gaan die nog een keer verhogen naar Fukushima. En dan nog... voldoet die huidige centrale daar goed aan. En jodiumpilletjes in Landgraaf, zou dat nog een extra voorzorg... Jodiumpillen is ook een beetje een ingewikkeld ding, want uiteindelijk werken ze echt alleen maar als je de eerste 10 minuten na dat ongeluk die spullen slikt. En dat lukt heel weinig mensen en samenlevingen om dat zo goed te organiseren. Nederland zou een kandidaat zijn. We zijn zo'n goed georganiseerd land, dat lukt wel. Wij zouden dan weer hele andere dingen fout doen. Maar de betoog hiernaast kan ik onderschrijven. In die zin dat we proberen elke keer, met alle kennis die we hebben, en die is elke keer meer dan vroeger, om die dingen veiliger te maken. Om ze veiliger te maken. Niemand moet de illusie hebben, nog verkopen, dat 100% veilig bestaat. Dus het blijft altijd die afweging die je ook nuchter, voor zover je zo'n afweging nuchter kan maken. Want ik snap best dat mensen denken, hallo, zo'n ongeluk, dat wil ik gewoon niet. Klaar, niks, geen afweging. Dat is ook een vorm van afweging. Maar als je dat tegen elkaar afzet, van neem je dat risico... Of ga je voor alternatieven die ook nadelen hebben? Bijvoorbeeld iets meer geld kosten, CO2 uitstoten, iets opmaken wat we nooit meer terugkrijgen. Komen we zo op, maar het is een afweging. Dat is wat u wil zeggen. Nog een vraag. We hebben een vraag, Jan. In de ene kant heb ik het gevoel dat we als mensheid in de techniek aan onze grenzen raken. Als ik denk, mammoetankers, die inderdaad zo economisch zouden zijn, die moesten binnen de kortste keren gesloopt worden, want die waren niet veilig genoeg. Kerncentrales, daar zitten we zoveel met de problemen. Als mensheid lopen we tegen de grenzen op. Kijk naar de cruiseschepen, alles is mogelijk. Kijk naar de luchtvaart met die supersonische vliegtuig waar je binnen een paar uur in Amerika zou zijn. Is ook op niks uitgelopen. We lopen tegen onze grenzen op. Daar tegenover staat dat de zon ons energie levert. Want ik weet niet hoe vaak alle energie op onze wereld uit zouden kunnen halen. Dat is een mooie brug. Misschien kunnen we het daarover gaan hebben. Want het is een afweging van wat willen we. Willen we kernenergie? Willen we andere duurzame energiebronnen? Of willen we misschien allebei? Meneer zegt de zon is eigenlijk de grootste kerncentrale die er is. Veel veiliger dan wat we hebben. U bent van energieinnovatie. Hij heeft een bedrijf wat daarover nadenkt. Waarom is dat niet de weg om te begaan? En waarom stoppen we niet al dat geld wat we eigenlijk in die kerncentrale willen stoppen... in de ontwikkeling van zonne-energie, windenergie, gratis. Ik ben het helemaal met meneer eens. Dat verhaal wat daarvoor kwam niet, want ik denk dat we ons moeten realiseren dat we het als mensheid beter hebben dan ooit, dankzij technologie. Maar zonne-energie, daar zit inderdaad heel veel potentie in. En dat moeten we
schalen zo snel als we kunnen. Het feit is alleen dat als we dat zo snel als we kunnen schalen, dan nog levert het over 10, 15, 20 jaar nog maar een heel klein deel van onze totale energiebehoefte. Maar waarom kunnen we het dan niet sneller schalen? Dat snap ik niet. Waarom? Ook om zonnepanelen te produceren heb je materialen nodig, mensen, energie, fabrieken. En daarnaast heb je nog eens het probleem met zonne-energie. Dat als je het dan hebt liggen, dat natuurlijk de opbrengst niet continu is. Er zit wel een hele mooie curve in. Hè? Want als het dag wordt, dan beginnen die panelen stroom op te wekken. En als de mensen weer naar huis gaan, de fabrieken gaan weer dicht, dan houdt het weer op. Dus dan kom je weer op die vlakke nachtcurve, die je dan mooi met kerncentrales zou kunnen opwekken. Maar uiteindelijk kan het niet, je moet niet van één, we kunnen niet van één energiebron afhankelijk zijn. Zeker niet van een bron die zo wisselend is. En je hebt daarnaast nog een aantal andere bronnen nodig. Maar we hebben toch gas? Meer... Dat gas kan toch de rest, alle onze gaten dichten? Gas is natuurlijk ook maar beperkt beschikbaar. En bijvoorbeeld een land als Duitsland is voor een heel groot deel afhankelijk van gas uit Rusland. En de vraag is of je dat wil. Hè? Of je politiek afhankelijk wil zijn van landen die je misschien niet helemaal vertrouwt. Maar wij exporteren toch gas? Ja, wij zijn niet afhankelijk van... Wij niet. Maar nee. Overigens is dat... Exporteren we nu nog gas, maar dat gaat niet zo heel lang meer duren. Meneer Lichters, we exporteren geen gas? Ja, we exporteren nu gas, maar over 5 jaar is het Slochterveld leeg. Dus dan worden we importeur. Zo snel gaat gas. Het niet. Maar wat belangrijk is over zonne-energie, ik ben het helemaal met meneer eens. Ik verwacht zelf ook dat er grote toekomst ligt voor zonne-energie. Ik was vrijdag op de TU Eindhoven, niet zo ver vandaan. Om te praten met de mensen die zonneceltechnologie hebben gemaakt, waar het Heliantos op is gebaseerd. Dat je dus als een plakband uit kan rollen en op je dak kan plakken. Maar het belangrijke nadeel van zonne-energie is dat het niks tangibles, niks tastbaars oplevert. En uiteindelijk is elektriciteit 14% van de energiebehoefte in Nederland. Dus we hebben nog 86% andere energie die ook van fossiele energie wordt gemaakt. En die we voor een heel groot deel gebruiken voor warmte. Nou, dan kun je daar misschien zon voor gebruiken. Maar ook voor de chemische industrie, voor onze iPads, onze elektrische auto's, hebben we koolwaterstofatomen nodig om die spullen te kunnen maken. Nou, en dat moet ergens vandaan komen. Dus ja, zonne-energie is belangrijk, maar dat is wel voor dat percentage elektriciteit. Wij kunnen uiteindelijk, en we moeten er een beetje haast mee maken als we dat binnen één generatie willen realiseren, maar zelfs dat kan, wij kunnen onze energievoorziening draaien voor 9 miljard mensen van een duurzame energie die vooral van de zon en heel klein beetje van de maan, dat is dan getijdenenergie, van die bronnen afhankelijk is. Nu? Nee, als we nu gaan bouwen aan die nieuwe energievoorziening. Kijk, u moet zich realiseren, wij stoken dus per dag... Nodig. Nee. Want wij stoken per dag, op dit moment, 200 miljoen vaten olie weg. Dat is een stadion de Kuip, elke 3 minuten. Dus een stadion de Kuip helemaal tot de nok toegevuld, dat de olie over de rand druipt en dan elke 3 minuten weg. Dat is een gigantische hoeveelheid energie. Dat is waar. De zon geeft ons in een uur 40 miljard vaten olie aan energie. We hoeven daar niet alles van te grijpen om ons volledig van duurzame energie te kunnen voorzien. En dan hebben we, dan heeft Chef natuurlijk gelijk, de snelheid waarmee je dat kan doen, heeft altijd zijn beperkingen. Maar juist daar leert ons kernenergie hoe snel het kan. Want toen het moest, en het had niks met energie te maken, maar met de bom, toen is van nul tot oneindig, zeg maar, het ontwikkelen van een theoretisch idee tot een praktisch concept wat gewoon toepasbaar was op een schaal waar je een hele stad mee wegvaagde. Binnen 2 jaar. Hoeveel procent van de Nederlandse energiebehoefte, of laten we zeggen de elektriciteitsbehoefte, wordt op dit moment voorzien door die kerncentrale in Borselen? 4%. En er komt nog wat. De afgelopen jaren is er telkens nog wat bijgekomen uit het buitenland. Maar het is ongeveer 4% dat we zelf opwekken. Waarom is er nog steeds geen bedrijf dat in de hele Sahara en de hele Sahel alleen maar grote zonnepanelen neerlegt? Daar wordt hard aan gewerkt. Maar als dat nou een hele super rendabele case was, dan deed natuurlijk iedereen dat nu. Hè? Dus valt niet veel aan te verdienen, dat is het punt. Nee, en het is, maar het is ook maar de vraag of je als Europa, stel nou dat het zou kunnen, is maar de vraag of je als Europa van 4 stroomlijntjes vanuit Libië afhankelijk wil zijn. Hè? Dus het zal altijd een mix blijven. Hè? Maar natuurlijk gaan we wat stroom uit de Sahara halen. Helemaal prima, dat is top. Dat moeten we vooral doen. Maar de probleem daarbij wel is, en dat is eigenlijk de reden waarom ik vandaag... Laat ik zeggen, ingehouden blij ben met het feit dat de kerncentrale niet doorgaat. Omdat ik weet dat de reden waarom die kerncentrale niet doorgaat, namelijk financierbaarheid van grote projecten, dezelfde reden is waarom heel veel duurzame energieprojecten, die ik een warm hart toedraag, het ook zo moeilijk hebben. Dus het is niet... Ons probleem is vandaag niet kleiner geworden. Het is ook niet groter geworden, gelukkig.
Maar het is in ieder geval niet kleiner geworden. Als we achterover gaan leunen met de gedachte, de centrale gaat niet door, probleem opgelost, dan houden we onszelf voor de gek. Waarom schudt u nou nee? Want het is toch zo dat er te weinig geld is om te investeren in duurzame energieprojecten in dit land? Als je kijkt wat dit kabinet doet, ik heb vaak gezegd dat het meest duurzame kabinet ooit, met 1 miljard euro minder... Met 1 miljard euro minder hebben we meer duurzame energie dan in het vorige kabinet van minister Kramer. En dat komt omdat niet geld het probleem is, maar de manier waarop. Waarom is financiering zo'n probleem? Omdat vorige kabinet een keuze maakt voor techniek. Toen zeiden we willen duurzame energie met windmolens. Nou, wat gebeurt er dan? Die windmolen wordt gebouwd, hoeft niet meer te innoveren en efficiënter te worden. Zonne-energie maakt geen kans, want dat is geen windmolen. Geothermie maakt geen kans. Dus je leidt tot een hele kostbare manier van financiering. Wat doen wij nu? We zeggen je moet een percentage duurzame energie. En daar hebben die natuurlijk elkaar gevonden en dat noemen we leveranciersverplichting. En we laten het aan de markt over en dat scheelt ongelooflijk veel geld. Het is dus niet geld, maar het zijn politici die met een techniekkeuze komen die uiteindelijk de duurzame... Probeer nou niet het spelletje te spelen dat het vorige kabinet verkeerd en het volgende kabinet... Jouw kabinet en dat van mij, om het maar wat, maakte exact dezelfde fout. Het probleem van het Nederlandse energiebeleid is niet dat het rechts is. Het is ook niet het probleem dat het links is. Het is het probleem dat het iedere keer anders is. Dat is ons grootste probleem. Wij stellen geld beschikbaar, ook jouw kabinet, ook mijn kabinet overigens, voor 1 jaar. Daar investeert niemand in. Je hebt lange termijn zekerheid nodig. Iemand die nu een groot project financiert, bijvoorbeeld een kerncentrale, maar het kan ook een offshore windmolenpark zijn, wil zeker weten dat hij over 20 jaar geld verdient. Chef is ondernemer, heeft hij een punt daar? Ja, daar heeft hij zeker een punt. Ja, ja. Alleen wat je wel ziet in sommige landen waar ze die beslissing wel hebben gemaakt, is dat ze die vergoedingen veel te hoog hebben gezet. En dan hebben ze gezegd, ja, we gaan nu 20 jaar lang 50 cent. En in Spanje bijvoorbeeld hebben ze gewoon daarop terug moeten komen. Dus de overheid is gewoon in die zin niet betrouwbaar. Zijn er landen in de wereld waar het met duurzame energie beter gaat dan in Nederland? En zo ja, wat zijn daar de oorzaken? Er zijn natuurlijk landen zoals Scandinavische landen waar ze gewoon van nature veel waterkracht hebben. Dus ja, daar gaat het sowieso goed. En er zijn landen waar ze gewoon met geld smijten, zoals Duitsland. En daar realiseren ze, en hetzelfde geldt voor Spanje, daar realiseren ze wel veel duurzame energie. Maar als je kijkt wat het daar per gezin kost, dan kun je je afvragen of je daar heel verstandig aan doet. Kijk, ik constateer, want op het verhaal van Diederik, het kabinet zijn niet links en rechts of milieu of energiepolitiek. Dit kabinet met 1 miljard euro minder, dat is ongelooflijk geld, evenveel duurzame energie als vorig kabinet. Maar dat was te weinig. Anders naar gekeken dat hebben. Is het probleem. Nee, het vorige kabinet realiseerde, en daar zat ik zelf in, dus ik mag het zeggen. Het vorige kabinet realiseerde veel te weinig. Ja. En als jij zegt, nou wij doen evenveel, dat is dus ook te weinig. Wij hebben met z'n allen, we hoeven niet politiek te winnen van elkaar, we moeten een probleem oplossen. Als wij nu een kerncentrale bouwen, dan importeren we inclusief de kennis en de ingenieurs. Er wordt dan voor 4 maanden lang worden daar barakken gebouwd waar allemaal hele slimme Franse ingenieurs even in gaan werken om die centrale dan ook te bouwen en aan te zetten. Duurt iets langer dan 4 maanden, vrees ik. We hebben er als Nederland niet zo gekke veel aan. En dat staat in schril contrast met als we zouden kiezen voor een andere vorm van energie. Ik noem een voorbeeld, windenergie op zee. We hebben de beste havenfaciliteiten ter wereld, de grootste ook. We hebben de beste offshore bedrijven, wij hebben de slimste waterbouwers. Wij kunnen alles op het water. Als we daarin investeren, investeren we dus niet alleen in een toekomstige energievoorziening. Dat is al een goede reden. Maar er komt nog een hele goede reden bij. We investeren in een toekomstige economie. En ik denk dat dat uiteindelijk in de afweging tussen kernenergie of iets anders, voor mij uiteindelijk de doorslag geeft. Mee eens, meneer Leegte, dat die nieuwe kerncentrale niet echt een impuls voor de Nederlandse economie zou zijn. Ook niet voor de TU Delft. Ja, nee, dat klinkt aardig. Maar economisch is natuurlijk onzin wat Diederik zegt. Althans, ik ben het er niet mee eens, laat ik dat zo zeggen. Dat is wel heel wat. Als je kijkt naar de offshore-industrie, dan is het waar dat Nederland een marktleider is. Zijn we zonder thuismarkt? Dus het is helemaal niet nodig om een thuismarkt te hebben om wereldmarktleider te zijn in de offshore-techniek van windmolens. Want dat zijn we namelijk al. Als je kijkt naar het argument van die werkgelegenheid bij de kerncentrales, ja, dan vraag ik dat te betwijfelen. Want volgens mij is dat niet zo. Bovendien hebben we ieder jaar, iedere 10 jaar een grondige revisie. Het zijn allemaal lokale arbeiders. Als je kijkt naar de Finse die gebouwd wordt en de Fransen, zijn het allemaal Fransen die bouwen en allemaal Finnen die bouwen. En hoeveel heb je nodig? Nederland gaat dat ook doen. Hoeveel bouwvakkers zijn dat? Maar als we teruggaan naar het begin van dit debat, waarbij ik zei je moet als overheid dus wegblijven uit de techniekkeuze, is dat precies de valkuil waar iedereen instapt. We gaan dus kiezen voor wind. Ja, maar ik had het even over het economische belang. Ik probeer te ontdekken waar het economische belang van een kerncentrale ligt. Het economische belang in de arbeiders die de revisie uitvoeren. Nee, maar dat zit hem in de lage energieprijs voor Nederland.
Dat is precies, waar gemeente economische belang zit. En die werkgelegenheid is daar volgens een gevolg van. Want dat is per definitie incidenteel. Als je één centrale bouwt. En vervolgens gaat het om dat we met z'n allen een beetje concurrerend worden. En dat we die maandsalaris aan energie, dat we die niet op laten lopen. Chef. Nou, kijk, het klinkt inderdaad mooi wat Diederik zegt. Maar het is natuurlijk wel een tikkeltje populistisch. Uiteindelijk... banen scheppen is niet populistisch. Het schept geen banen. Kijk, er is een studie geweest, een hele gedegen studie in Spanje. Daar is gekeken naar hoeveel banen worden er gecreëerd door... En Spanje heeft heel zwaar geïnvesteerd in zon en wind. Hoeveel banen zijn daardoor gecreëerd? En er waren inderdaad 100.000 of 150.000 banen gecreëerd. Tegelijkertijd, omdat de stroom daardoor iets duurder werd, hè, want zijn de bedrijven in de energieintensieve sector, zijn er twee keer zoveel banen verdwenen. Ja. En uiteindelijk heeft het per saldo dus negatieve banengroei tot gevolg gehad. En in Duitsland, als je kijkt, hè, daar wordt ook vaak gezegd 270.000 banen in de duurzame energiesector. Ja. Vaak zijn dat relatief laagwaardige banen. Hè, het schoonhouden van zonnepanelen, het installeren van zonnepanelen. Daar word je als land niet echt blij dat van. Dat is gewoon goed werk voor heel veel mensen. En mag ik zeggen, we kunnen het allemaal heel ingewikkeld maken, hè, met economische studies, dat is waar. Maar ik kijk naar de buren op dit moment. In een economische crisis doen die Duitsers het beter dan wij. Ze creëren banen. Bij hen gaat de werkeloosheid veel minder hard omhoog. Sterker nog, de werkeloosheid daalt daar. Juist nu het ertoe doet, blijken die Duitsers verstandige keuzes te hebben gemaakt. Dat zouden wij ook kunnen doen. Maar die Duitsers, want we zijn een flexibel volkje. Een stuk flexibeler dan die Duitsers. Dus dat hebben we dan weer voor. Als wij nu gaan investeren in offshore, dan halen we ze nog in, want René heeft... Nee, maar dit is echt onzin. Dat zij het goed doen heeft niets te maken met hun energiebeleid. Waarom niet? Dat is echt onzin. Nee, maar Waar heeft het gewoon mee te maken? Nou, omdat ze gewoon veel high-tech bedrijven hebben. En omdat ze gewoon enorm goede industrie hebben, maar die heeft niks onder met... Onder andere... Sterker nog, de Duitse wirtschaftsminister, die heeft gezegd, we gaan het beleid van zonne-energie herzien. Kosten 12 miljard per jaar. Ze hebben 50 miljard euro geïnvesteerd in zonne-energie in Duitsland. Levert 1% van de energiehoeveelheid op. Het is heel veel geld voor niks en dat levert 300.000 banen op. Die subsidie valt weg en die mensen zijn werkeloos. En in de tussentijd heeft er in de reële economie geen banengroei gehad. Want in Spanje is er werkgelegenheid onttrokken uit de reële economie. Nu vallen subsidies weg door de crisis en is het werkloosheid extra verdubbeld. Je kunt geen werkgelegenheid creëren met subsidies. Dat is een droombeeld en dan moet u niet intrappen. Ik snap wel dat je van melkertbanen houdt. Hè? Het zijn geen melkertbanen. Het is gewoon goed werk voor mensen. Gesubsidieerde banen en dat levert niets op het lange termijn. Denk nou eens iets breder dan gewoon hoeveel kost een kilowattuur. We hebben een maatschappij die energie nodig heeft, maar waarin ook mensen wonen, leven en werken. En dat moet je als geheel bekijken. En ik vind dat als je naar de... En dan moet je niet morgen kijken, maar je moet over 20, 30 jaar kijken. Wat doen wij dan? Wat doen onze kinderen op dat moment? In de tussentijd hebben we dan moet je je afvragen, waar kun je dan het beste in investeren? En dan zeg ik, dan kan een kerncentrale in dat rijtje thuis horen. Ik ben niet van de kernenergie is een duivelse vorm van energie waar ik niet over wil nadenken. Nee, die staat bij mij ook in het rijtje. Maar als ik dan gewoon vink waar de meeste voordelen terechtkomen en waar de minste nadelen staan, dan is dat bij investeringen in de toekomst en dat is in duurzame energie. Maar jij kiest dus voor een baan. Jij kiest dus eerder voor één baan voor het schoonmaken en installeren van zonnepanelen dan twee banen bij een aluminiumsmelterij. Want daar komt het op neer. Nee. Daar komt jouw keuze op neer. En dat vind ik toch heel goed. Dat vind ik echt grof. Serieus. Als je dat wil waarmaken, ja, dan moet je nu wijzen op die gigantische werkloosheid in Duitsland. Nee, die is er niet. Kunt u mij verklaren, meneer Samson, waarom, als je hier een stukje over de grens kijkt, alles vol staat met windmolens en waarom hier geen windmolen te vinden is? Ja, dat heeft te maken met politieke keuzes. Twee politieke keuzes overigens. De ene, dat zullen zij opwijzen en terecht, meer geld investeren in duurzame energie levert meer duurzame energie op. Een kind kan de was doen. Soms is beleid helemaal niet gecompliceerd. Gewoon meer investeren levert ook meer op. Maar er is nog een hele andere, hele slimme keuze gemaakt in Duitsland en dat moeten vooral sociaaldemocraten zich aantrekken en van leren. Wat ze in Duitsland heel veel hebben gedaan, is met de gemeenschap samen investeren in duurzame energie. Het kunnen ook zonnepanelen zijn, maar het zijn ook vaak windmolens of biovergisters in Duitsland. En dan investeer je dus met z'n allen in een energiebron die geld oplevert, die energie oplevert, voor jezelf. En dat is een vorm van coöperatief eigendom waar je lol van hebt. En belangrijk bij windmolendiscussies, waar je de discussie over dat uitzicht ook in een heel ander licht gaat voeren. Coöperatief eigendom, dat moet u aanspreken, meneer Leegte.
Nou, kijk, wat het... Nee, maar wat Diederik zegt, je moet investeren, dat zou juist kunnen zijn. Maar wat hij bedoelt is subsidiëren. En dat is waar het steeds misgaat. Dat is blijkbaar het begin. Dat werkt dus niet. Dat hebben we in Spanje zo is dat gezien. Bij kernenergie toch ook gegaan? Nee, het is niet gesubsidieerd. Er was toch nooit een kerncentrale gekomen als er geen overheidsgeld was geweest voor alleen al de opleiding om kernfysie op te leiden? Ik ben heel duur. Nee, maar zo was ik vrijdag in Eindhoven voor de zonnecellen. Kijk, als je subsidieert, dat leidt niet tot reële banen uiteindelijk. En wat we in Nederland hadden, was een systeem. Dan kreeg je extra subsidie voor windarme gebieden. Omdat iedere provincie recht moest hebben op zijn eigen windmolens. Nou, dat flauwekulbeleid hebben we nu stopgezet. En daardoor wordt het moeilijker om in landen of in gebieden als Limburg molens te plaatsen. Want het gewoon minder rendabel. Het waait hier gewoon minder. Waarom de Duitsers het wel doen, is omdat zij een ander beleid hebben. Ja, dus dat heeft niks met die wind te maken. Omdat je in niks Duitsland krijg je geld aangesloten windmolen. Ja. Dus het maakt voor Duitsland helemaal niet uit waar die molen staat. Maakt helemaal niet uit die produceert. Nee. Je krijgt in Duitsland geld per kilowattuur. Dus als je niet draait, krijg je niks. Dan wil je iemand reageren, Frans. Even nog chef. En dan daar. Ja? Nee, maar die windmolens die hier net over de grens staan, als je de Duitsers nu vraagt, zullen ze zeggen, ja, daar hadden we beter niet in kunnen investeren. Want die zijn namelijk zwaar verliesgevend. Die moet je bij de kust neerzetten. Dus of het verstandig is om hier in Landgraven windmolen neer te zetten, dat betwijfel ik ten zeerste. Er valt technisch nog een hoop te winnen bij kernenergie. Het is anders te doen en veiliger te doen. Onderschrijft u dat, meneer Samson? Oh ja, dit is maar één van de 400 concepten aan kerncentrales die op de plank liggen. En soms zelfs in het laboratorium. En soms, zoals bij thoriumcentrales, ook op kleine schaal al in demo-modellen worden gemaakt. Geen van alle maakt nog winst. Omdat het is gewoon net even gecompliceerder dan wat ik net uitlegde. En dat was al volgens mij al gecompliceerd genoeg. En wat heb je dan niet? Dan heb je geen... Het heeft twee grote voordelen. De ene is thorium. Daar krijg je dus niet dat plutonium, neptunium en curium van. Want het zit even ietsje lager in het periodiek systeem der elementen. Dus het afval gaat een paar honderd jaar mee. En nou ja, dat is overzichtelijker. Dat is een belangrijk voordeel. Een ander voordeel zou je kunnen hebben, maar dan moet je wel de juiste bouwen. Ook thoriumcentrales heb je weer in types, is dat die heel veilig is. Dus dat die op een gegeven moment, als je een aap achter het toetsenbord zet, of een terrorist, ik weet niet wat waarschijnlijker is, maar dat die dan zelfs op dat moment, dat er niks fout kan gaan. Maar dat is een heel mooi idee. En met name India beschikt niet over uranium, of althans nauwelijks, en wel over heel veel thorium. Dus die zijn als een gek natuurlijk gaan zoeken naar deze reactor. Die zijn ook het verst van allemaal. Ze zijn er nog niet. En ik weet niet, ik ben bijna zo optimistisch over technologie als chef. Misschien wel net zo optimistisch. Ik weet niet of die thoriumcentrales het redden. En dan bedoel ik het redden in de komende paar decennia. Want dat is het termijn waar we het probleem hebben en moeten oplossen. Chef, is het eigenlijk een soort van geloof? Dat als je die techniek eenmaal gezien hebt en je snapt het, dat je dan denkt van ja, dit is de redding van de mensheid. En dat deze praktische problemen die we nu in Fukushima gezien hebben, dat eigenlijk... Ja, dat is vervelend, maar we moeten gewoon door. De redding van de mensheid, maar kijk, het is wel een van de meest krachtige energiebronnen die we tot onze beschikking hebben. En ik onderschrijf het verhaal van meneer helemaal, dat er is nog enorm veel potentieel in het verder ontwikkelen van kerntechnologie. De centrales die we nu hebben zijn eigenlijk heel rudimentair. En we kunnen het veel geavanceerder maken. En dan praat je bijna over een science fiction-achtige technologie waarbij je uit heel weinig materie gigantisch hoeveelheid... En is het gevaar nu niet dat nu die nieuwe kerncentrale niet doorgaat, dat die ontwikkeling in ieder geval in Nederland, dat er minder mensen over nadenken, minder knappe mensen komen die daarover nadenken? Ja, je kunt ook anders redeneren. Er komen knappe koppen vrij die over betere concepten kunnen gaan nadenken. Daar ben ik ook helemaal niet tegen. Ik denk alleen persoonlijk, maar dat is een inschatting en is voor mijn eigen rekening en ik hoop eigenlijk dat ik ernaast zit. Maar ik denk dat in de komende 20, 30 jaar, waar het energieprobleem zich in volle omvang zal aandienen, en niet eens in de vorm van kernenergie of ontploffende kerncentrales, maar gewoon olie, gas, kolen met al hun problemen, dat zal zich in de komende 10, 20, 30 jaar aandienen. En ik denk dat we in die tijd gewoon dit type centrales niet op tijd afkrijgen. En dan hebben we dus andere bronnen nodig. En de meest voor de hand liggende, na kernenergie, als je die dan uit het rijtje haalt, dat zijn de vele vormen van duurzame energie. Die moet je dan wel allemaal kiezen. Want ons probleem wordt inderdaad wel met de dag groter. Dus elke dag dat wij langer wachten met het ontwikkelen van een alternatieve energievoorziening, wordt ons probleem groter. Wat Diederik Samson zegt is,
over 20, 30 jaar hebben we een energieprobleem. Dat hebben we veel eerder. Nee, ik was in december. De komende 30 jaar hebben we dat energieprobleem. In december was ik bij BNN Nieuwsradio. Toen zei ik, de benzineprijs in januari gaat stijgen naar 1,80. Nou zitten we nu bijna. En, ik voorspel, en iedereen rijdt nog. En ik voorspel dat de dollarprijs, of dat we voor een vat dollar, voor een vat olie binnenkort $200 gaan betalen. Nee, het probleem is toch dat er nog geen energieprobleem is. Dat we allemaal nog auto rijden en dat er nog zat is. En dat we allemaal het idee hebben dat we de komende decennia nog voldoende energie hebben. Daarom begrijp ik het niet zo goed. Jouw bijna hoopvolle gedachte is, jouw leraar zei het jou al, hè, er moet gewoon een keer een enorme crash komen. Olie moet gewoon een keer hartstikke op zijn. En dan schrikken we met z'n allen zo hard. Dan gaan we wel aan alternatieven werken. Ik sluit niet uit dat het zo werkt. Maar ik weiger om daarop te wachten. Omdat ik één ding zeker weet. Als het zover is, dan zijn degenen in de samenleving die het allemaal al zwaar hebben, die niet veel verdienen, die niet alle mogelijkheden hebben die sommigen van ons hier in deze zaal wel hebben, die zijn dan de klos. En politici zijn ingehuurd om dat te voorkomen. Mijn naam is Kobi de Blekhoer. We hebben drie soorten energie. Kernenergie, duurzame energie en de fossiele energie. De fossiele energie is nog verreweg het grootste. Er zijn enorm veel nadelen bij. Er zijn over risico's, gezondheidsrisico's ook. Bij duurzame energie ook. De vergunningen kloppen nog niet allemaal. En als je dat nou op een rij zet en dan zegt wat is nou de afweging, dan zou ik die afweging van wieg tot graf ook van de risico's wel eens willen zien. Ja, mevrouw heeft natuurlijk helemaal gelijk. En dat is precies de reden waarom met hernieuwbare energie zo moeilijk is. Het is met windmolens, die wil niemand in zijn achtertuin hebben. Dus een groot beleid. En ik geloof dat Diederik gepleit heeft om in Drenthe geen molens te bouwen, waar mensen dat zouden willen. Dus dat willen we niet. Met biobrandstof hebben we het probleem van het kappen van oerbossen. Of de concurrentie met voedselgewassen. Met geothermie weten we ook niet precies wat er allemaal mee naar boven komt en hoe veilig het is. Dus het is helemaal waar dat, dat er heel veel potentie is, maar dat we die risico's niet weten. Dat is precies de reden waarom ik zeg, laten we nou ook die tijd nemen die we nog hebben. Laten we extra tijd nemen door een kerncentrale te bouwen. En gewoon heel rustig bouwen naar het transitiepad. En niet kiezen wat sommige partijen doen voor een techniek en zeggen we moeten allemaal windmolens en we zijn groot in offshore wind. Want dan weten we zeker dat we het niet gaan halen. Want op het moment dat je daar tegen de barrières aan loopt, heb je geen alternatief voor geen plan B. Is duurzaam ook een beetje een toverwoord waar we inderdaad misschien nog niet zo goed over na hebben gedacht? Nou, ik ben het helemaal met mevrouw eens. En het neemt niets weg van het feit dat ik vind dat we ook zwaar op duurzaam moeten inzetten. Want we moeten toe naar een gezonde mix. Ja. Maar duurzaam is wel. Is een beetje heilig. En de slechte dingen van duurzaam, die hoor je niet zo snel. Als je kijkt naar wind op zee, daar hebben bijvoorbeeld heel veel zeezoogdieren hebben daar last van. Een gemiddelde windmolen in Nederland doodt 30 vogels per jaar. Dat mag je, als je dat zegt, dan ben je een beetje fout. Hè? Want een windmolen is eigenlijk iets heel goeds en dat is iets heel aaibaars. Als je kijkt naar de hoeveelheid materialen die nodig zijn voor windmolens, hè, aan staal en aan beton, dat is gigantisch. Kernenergie vind ik, er zitten ook heel veel nadelen aan, maar kernenergie is zeg maar een beetje het slechte jongetje in de klas en die komt er altijd slecht uit en daar hoor je nooit eigenlijk de goede dingen over. Dat is waarom ik uiteindelijk voor mij een reden om dat atoomstroom op te richten. U kwam vroeger ook altijd op voor dat gepeste jongetje in de klas. Ja, misschien was ik dat zelf wel. Dus, aan de andere kant, duurzaam, daar hoor je eigenlijk, dat is zo van, dat is inderdaad het populaire jongetje uit de klas waar je nooit iets slechts over hoort. Het is niet eerlijk, Diederik. Het is niet eerlijk, ja, ik word er bijna emotioneel van. Ja. De slachtofferrol is enorm. Het is heel erg, dat is waar. Maar ik ben niet helemaal voor niks een tijd naar school geweest, langer dan gemiddeld. Je kunt gewoon objectief een aantal voor- en nadelen tegen elkaar uitzetten, ja. En daarna blijft, en dat zei je volgens mij letterlijk, het voor een deel een inschatting van de toekomst. Maar we weten één ding zeker. Uranium, olie, kolen, gas en dergelijke, die zijn een keer op. Duurzame energie is uiteindelijk, en volgens mij verschillen we daar niet over van mening, is uiteindelijk zal onze energievoorziening, en dat is nogal veel, gedragen worden door duurzame energiebronnen. En dat is er niet één, hè? Dat zijn er heel veel verschillende vormen van. En de grote vraag is, wat doe je in de tussentijd? Dat is eigenlijk de vraag waar we het nu voor staan. Daar zou je kernenergie voor kunnen gebruiken. Dat zou kunnen. Ik wil even bestrijden. Je zegt van uranium of kernbrandstof is een keer op. Kijk, met de huidige generatie centrales heb je gelijk. Hè? Dan hebben we misschien nog 70 jaar uranium. Maar met die opvolgers die eraan zitten te komen, dat weet jij ook. Daar heb je zelf onderzoek aan gedaan. Komen er centrales aan die kunnen ook op thorium draaien. Die kunnen in plaats van dat ze maar 0,5% van het uranium gebruiken, kunnen ze ineens 100% van het uranium opbranden. Allemaal en we hebben nog voor duizenden jaren kernbrandstof. Dus dat is het probleem. Maar de komende 50 jaar hebben wij de vraag, wat bouwen we totdat we een duurzame energievoorziening hebben? Want die hebben we over 50 jaar al.
die hebben we over 50 jaar. Hebben we die duurzame energievoorziening te pakken? Zo moeilijk is het namelijk niet. We zijn er al best hard mee bezig. Inmiddels haalt het ook kernenergie gewoon in. Maar zouden we niet in termen rekening... van hoeveelheden die je wereldwijd opwekt. Diederik, zouden we niet voor het geval dat we er toch net niet helemaal in slagen... dat we bijvoorbeeld meer energie gaan verbruiken dan we dachten... Ja, tuurlijk. Of dat andere economieën sneller opkomen dan we denken... dat we eigenlijk toch maar een optie achter de hand moeten houden? Ja, tuurlijk. Want tuurlijk moet je dat jij doen. Jij gokt nu gewoon. Tuurlijk moet je dat doen. Maar mag ik dan een wedervraag stellen? Als jij weet dat er zoveel betere aan zitten te komen... waarom bouw je dan zo'n lomp ding in Borselen? Waarom bouw je dan zo'n lompe oude rotcentrale? Wacht dan even tot je iets mooiers hebt. Dan zijn we het eens, bouwen we samen. Jij weet nog wel iets van, ik ben in die tijd waarschijnlijk bijna alles vergeten. Maar samen bouwen we gewoon zo'n ding. Ja, maar dit is mooi, maar dan wel, daar hou ik mooi. Ook van. Alleen dat is precies die 50 jaar die we moeten overbruggen die je ook steeds neemt. Daarvoor moet een betaalbare oplossing zitten. En daarvoor zitten wij, zien wij als gesteld. En wij nemen die taak serieus. Wij denken aan dat maandsalaris wat een gemiddeld gezin betaalt als een energierekening. En dat kun je niet met wilde plannen alles op rood zetten en dan maar hopen dat het goed gaat. Nee, daar moet je over nadenken en daar moet je een plan B voor hebben. En die tijd in de rust moeten we zelf gunnen. En dat is dus precies wat Delta had moeten doen. Plan B ontwikkelen. Want het grote probleem wat Delta vanaf vandaag heeft, ze hebben geen plan meer. Dat vind ik ook ernst. Delta is nog gemakkelijk. Ik best je niet. Ik heb met ze te doen. Nee, ze hebben een plan. Ze hebben pech in deze economische tijd. Ze hebben een nieuwe topman nu. En ze hebben gezegd, we gaan 2 jaar uitstellen op een project wat 50 jaar duurt. Maar dan is Van Haken weg niets. Nee, dan gaan we naar Rutte 2 toe. En dan gaan we rustig verder met het beleid dat we hebben ingezet. Twee vragen nog uit de zaal. Ja, Frans, we hebben het de hele tijd over de kerncentrale in Borselen gehad. Maar misschien veel interessanter voor de mensen hier in de zaal is de... kerncentrale in Tillange bij Luik, hier, heel erg in de buurt. En daar heb ik Wat is dat, 65 kilometer of zo? Of ja, zo ongeveer. Dan heb ik de fractievoorzitter van de SP. Nou, de centrale ligt op minder dan 60 kilometer van Landgraaf. Valt dus binnen die cirkel die Diederik daarnet schetste. Dus wij vallen er binnen een mogelijk besmet gebied. Met name als de wind uit zuidwestelijke richting staat. En verdomd als het niet waar is, dat is meestal zo. En wij hebben... Over de timing, in het begin werd er wat gezegd van de familie Rijgraad over deze bijeenkomst. We hebben vandaag als raadsleden een brief gekregen waarin het gemeentebestuur zegt van... Goh, nee, we hoeven als rampenplan niks te doen, want die straling die komt niet verder dan de Belgische grens. Dus, geen paspoort bij zich. Volgens mij heeft straling verder, en dat kan onze deskundige misschien bevestigen, kent geen grenzen. Okay. Maar wij zitten toch in een gebied wat wat dat betreft behoorlijk wat risico loopt. Wat moeten wij doen? Ligt er ook niks klaar voor als er wat gebeurt? Dat je een la op kunt trekken en er ligt een plan in? Nee, het rampenplan Landgraaf, pagina 58, puntje 6, staat van wij lopen geen risico. Geen risico? Ja, dat woord geen kun je nooit hard maken. Het is klein. Overigens, het is inderdaad, die Hans is een ongelooflijk oude bak van een centrale. Borssel is nog 1 jaar ouder. Maar goed, Tihange is wel is ook uit die stresstest niet helemaal zo glorieus gekomen als veel anderen. Dus er is reden om over na te denken. Er is geen reden tot paniek. Absoluut niet. Dus dat wil ik er wel. De kans dat het gebeurt blijft, is en blijft heel erg klein. Maar ik zou het de gemeente aanraden om gewoon daar eens over na te denken. Al was het alleen maar om te voorkomen dat als het gebeurt, iedereen hier in tegengestelde richting op de A2 gaat staan om weg te komen en niemand weet waar naartoe. Ja, dus alleen al daarom zou je erover na kunnen denken. En ik weet dat dat ingewikkeld is, want heel veel politici terecht zeggen dan ja, dan ga je erover praten en dan wordt iedereen bang en dat is niet de bedoeling. Ja, dat is nou af en toe de paradox waar je doorheen moet stappen. Dus ja, ik zou het de gemeente aanraden. Doe het. Maar ik heb een beetje statistiek gehad in een aantal jaren geleden. En zo was het ook met de Maas. Die zomaar één keer in de 250 jaar overstromen. Alleen was het in 1993 en 1995. Dus als je van een gemiddelde gaat spreken, dan moet je ook de standaarddeviatie erbij pakken. En de kans dat het buiten de gemiddelde met de standaarddeviatie 1 gebeurt, is nog altijd een behoorlijk percentage. Daarmee wordt die niet heel groot, godzijdank, die kans. Maar het is wel zo. Toen de kerncentrales gebouwd werden, zei ze, nou, de kans dat die ontploft, is, of dat zo'n kern smelt, is eens in de 100.000 reactorjaren. Dus als je 100.000 reactoren naast elkaar zet, dan gaat er elk jaar eentje stuk ongeveer. Maar goed, zoveel zijn er gelukkig niet in de wereld. Als je dat dan om zou slaan, dan zou je één ongeluk in de paar honderd jaar hebben. Ja, dat is even anders uitgepakt. Ik denk ook, een van de lessen die wij van Fukushima gaan leren, hij is zo ingewikkeld dat we hem nog niet hebben geleerd, bijna een jaar na dato. Maar een van de lessen is die statistiek aanpassen. Dat klopt. Daarmee worden godzijdank de ongelukkansen niet heel groot.
Maar dat verhaal over eens in de miljoen en dergelijke, ja, daar moet je inmiddels een beetje... Maar het enige wat ook moeilijker is dan kernfysica is statistiek. Dus het is ook wel logisch dat daar... Je kan met statistiek vooral heel veel kanten op. Maar kernfysica... Maar toch zou ik de fractievoorzitter in de SP aanraden om wel na te denken over een rampenplan. Het is kortzichtig om dat niet te doen. Dat is natuurlijk, slaat nergens op. Dat zijn bestuurders die een kop in het zand steken. Ook al omdat Sabiek natuurlijk ook nog eens een keer... En hebben het over thuisvogels. Dus, kan doen. Laatste vraag van de avond, want de NS is tegenwoordig onverbiddelijk. Mijn naam is Theo Warner. Kernfusie hebben we niet eens genoemd. Nou, dat noem ik een duurzame vorm van energie. En als ik kijk, in 2009 is er in de United States een enorme doorbraak geweest op het gebied van de kernfusie. Daar heeft men deuterium en tritium middels laserkanonen omgezet in helium. Oké, we gaan even vragen hoe reëel dat is. Want fusie is een stuk prettiger qua af. Mag ik even? Ja, heel kort nog. Heel kort, ja. Nou, in ieder geval, men verwacht in 2020 de eerste reactor klaar te hebben. En in 2050 zijn de officiële prognoses dat de Verenigde Staten voor 25% draait op kernfusie. Nou, kernfusie is voor technologen een beetje een pijnlijk verhaal. Omdat het... Het kan, we weten dat het kan, maar jeetje, wat duurt dat lang. Het is bijna net als met kernafval, al 50 jaar wordt tegen ons gezegd dat over 50 jaar het kernafvalprobleem is opgelost. En dat is bij kernfusie helaas ook het geval. Ik sluit nog steeds niet uit dat het een keer gaat gebeuren, sterker nog, ik weet bijna zeker dat het een keer gaat gebeuren. Maar net als met de science fiction centrales van Chef, ik denk dat het te laat komt om het prangende energieprobleem wat wij de komende decennia moeten oplossen... op te lossen. U zegt het zelf al, 2050. Het zou kunnen en ik wens mijn kleinkinderen ongelooflijk veel plezier met die centrales en ik hoop, en wij investeren overigens als Nederland ook bakken met geld in om dat ding voor elkaar te krijgen. Dus zeg niet dat we... Maar dat zou wel de heilige graal zijn. Als dat er zou zijn. Maar als je de heilige graal vindt nadat je van de honger bent omgekomen in diezelfde woestijn op zoek daarnaartoe, dan heb je er dus niks meer aan. Wij moeten ook in de tussentijd oplossingen neerzetten. Dus de discussie mag je niet verplaatsen naar een roze wolk. Heel kort, meneer Leegte. Een korte opmerking. Wat we nu steeds niet hebben gedaan in deze discussie is praten over de reactor in petten. Als we geen kernenergie voor de elektriciteit willen, hebben we nog steeds de reactor in petten. Hebben we nog steeds de reactor in Delft. Moeten we dus nog steeds nadenken over het afval. Moeten we nog steeds nadenken over de gevolgen van een kernongeluk. En het is dus kortzichtig om te zeggen, we willen geen kernenergie, maar wel een oplossing voor de 10 miljoen patiënten per jaar. En daarom vind ik dus dat je gewoon met open ogen moet kijken naar een techniek die goed is. En dat je die verbetert, dat je bewust bent van de risico's. En daarmee naar die komende transitie gaat naar een duurzame samenleving. Laatste rondje. Ik wil even de Limburgse roots aanspreken. We zijn hier in Landgraaf. Verplaats je even in deze gemeenschap en alles wat er omheen zit. Hoe kunnen de mensen in de zaal nu het energieprobleem dat we de hele avond hebben aangesneden zelf mee helpen oplossen? Ik denk, wat kunnen ze doen? Wat je thuis het beste kan doen is gewoon zorgen dat je zo zuinig mogelijk omgaat met je eigen energie door spaarlampen in te draaien, door te isoleren. Maar we horen net dat Afrika nog komt en Azië komt nog en dan sta ik dan met een spaarlamp. Maar dat neemt niet weg dat wij moeten proberen met de middelen die we hier hebben. Dat is de bijdrage die je zelf kan leveren. Ja, je kunt zonnepanelen op je dak leggen en je kunt zelf zo zuinig mogelijk met energie omgaan. Heel veel meer kun je op dit moment niet doen. En dat is, je moet ook gewoon doorgaan met je leven. En de expert, gelukkig worden. Ja. Nee, dat kan hier perfect in Nederland. En niet veel zorgen maken. Meneer Leegte nog, hoe word je gelukkig? Nou, gewoon zelf het heft in handen. Gewoon slim nadenken. Eet boerenkool in de winter en aardbeien in de zomer. En doe een trui aan als het koud is. Dat is het allerslimste wat je kan doen. Dat is een heel goed advies. Meneer Samson, gaat u met z'n drieën weer terug met de trein of pakt u een trein later? Of hoe werkt het? Nee, ik ga met de heren terug in de trein. In andere coupé. Nee. Maar dat is dan zijn keuze. Ja. Nee, u kunt nog iets doen. Even naast die boerenkool, die aardbeien en die trui. Want dat is heel verstandig om te doen. Maar u kunt nog iets doen. U kunt ook als gemeenschap, en de politici in deze zaal spreken dan nog iets erger daarbij. U kunt ook gezamenlijk investeren in energieopwekking. Die zonnepanelen zijn per huis. En dan moet u als gezin om de tafel om dat te gaan doen. Maar per gemeenschap, per landgraaf bijvoorbeeld, kun je ook gewoon investeren in geothermie. Of in een windmolen, zo u wilt. Dat zijn nieuwe mogelijkheden die te maken hebben met bestaande technologie. Dus dat is allemaal geen science fiction. Dat kan morgen. Ga om de tafel zitten als gemeenschap en bedenk zelf wat voor energie u graag wilt. En investeer daar dan vervolgens zelf in. Dat is geen druppel op een gloeiende plaat. Dat is echt een bijdrage aan de toekomst.
We hebben met de Overstelhof, prachtige locatie, hier overleg gehad dat we dit zo lang mogelijk zouden rekken. Want het is ook een hotel, dus als ze de trein missen, dan kunnen ze hier vannacht blijven. En dan kunnen we gewoon de hele nacht doorgaan. Geef ze toch een warm Limburgs applaus, dames en heren. Chef René in het Hol van de Leeuw en Diederik Samson. About people wherever you